Dit is de herhaaltoer voor de golfjesteek. Daar gaan we. 2 lossen omhoog. Of als jij liever 3 voor een stokje doet, doe je er 3. Maar 2 krijg je een mooiere zijkant van. 2 stokjes in de eerste steek. 1 en 2. Dan ga je 2 steken overslaan. 1, 2. In de derde maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de volgende steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2.
2 steken overslaan. In de derde maak je een vaste. En 2 stokjes. 1. En 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste. En 2 stokjes. 1. En 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste. En 2 stokjes. 1. En 2. 2 steken overslaan. In de volgende steek maak je een vaste en 2 stokjes. Twee steken overslaan. In de volgende steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. Twee steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. In de volgende 2 steken sla je over. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de volgende steek maak je een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de volgende steek een vaste. 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de volgende steek een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan en we maken in de volgende steek een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 1, 2 overslaan. In de derde steek maken we een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 1, 2 overslaan. In de derde steek een vaste en 2 stokjes. 1 en 2. 2 steken overslaan. In de derde steek maak je een vaste en 2 stokjes. En misschien heb jij groter opgezet, moet je nog even doorhaken. Ben je bij de laatste steek, doe je 2 steken overslaan. En dan zie je hier, heb ik hem even gemarkeerd. Voor die tweede steek, 1, 2, zie je nog hier die 2 draadjes voor je tweede stokje die je hier gehaakt hebt. Daar ga je een vaste in maken. Dus draadje halen en daar maak je een vaste in. En zo ga je herhalen. Dus ga weer terug naar het filmpje. Doe hem weer opnieuw afspelen. En je kan gewoon weer meehaken. En ik zie je terug bij ongeveer 27 centimeter. Heel veel plezier met haken. Tot zo!